Hoe was de zomer van Lucas Agea eigenlijk? Nat. Ja. Nee, we hebben extreem veel festivals gehad waar het verregend is, maar dat geeft niks. Er komen wel weer nieuwe festivals. Maar we hebben wel een hele mooie zomer gehad qua drukte. Want we hebben natuurlijk een poosje terug een jubileumalbum uitgebracht. Met 2 cd's en een dvd. Een jubileumbox. En je merkt gewoon van alle kanten zeg maar, dat er weer heel veel vraag is. Nou, dan hadden we nog geen probleem dat we veel bij huis zaten. Maar het is wel door het album en door die alle reclame op TV Oranje en NL en weet ik veel allemaal. Dan krijg je wel weer een boost. Dus daar zijn we heel blij mee. Ja, want hoe hebben jullie het jubileum gevierd eigenlijk? We hebben een feestje thuis gegeven. En er waren mensen die konden dan op inschrijven en die zijn ook geweest. Het was een hartstikke leuk feestje. Het was zo'n leuk feest dat je nog steeds een beetje last hebt van de stem, of niet? Ik heb last van de keel, ja. Ik hoop niet dat het te veel te horen is, maar goed. Niks aan te doen. Hey, en als je kijkt naar de festivals, wat was nou een hoogtepuntje dit jaar? Ja, Zwarte Cross. Ja, het was de tweede keer dat we er stonden. En hoe kom je daar verzeild? Je wordt gevraagd en dan is er altijd een soort tegenstelling zeg maar, van hardrock en weet ik veel allemaal. In één keer naar Lucas Agea. En het gaat gewoon hartstikke leuk, want die mensen zijn ook dol enthousiast. En we werken veel samen nu met de Rode Jager. Een heel bekende discjockey in de hardrock wereld. En die heeft eigenlijk een beetje ook ervoor gezorgd dat jullie daar stonden dan? Ja, precies.